En om te zien werd de meeste keer in Kolmeland op stemmen, maar dan ik de 5 listloekers van de partijen bij me staan. Even in willekeurige volgorde. Aan de linkerkant van mij zit Jelle Boerema van de VVD. Naast mij zit Paul Maasbommel van de PvdA. Daar zit er Rjoks van mij, Margreet van der Molen van de ChristenUnie, Liewe Bijleveld van het CDA en last but not least Wegerekker van de FNP. We hebben het in een aantal thema's opdeeld. In het eerste uur gaan we praten over de financiële positie van Kolmeland en Kolmeland CA. Burgemeester Bilkers, hoe daar wel mijn nadruk op zezen. En bezuinigingen. Aan het einde van het uur hebben we 2 elevator pitches van CDA en ChristenUnie. In tweede uur pakken we Kolmeland als toeristische en ecovriendelijke trekpleister en klimaatdoelstellingen als thema. En dan in het laatste uur het zorg en het onderwijs. Maar laten we gewoon eens eventjes beginnen bij de financiële positie van Kolmeland CA en de bezuinigingen. Mijn eerste vraag aan Jim is van er wordt in Kolmeland net creatief genoeg tocht om de financiële zorgen op te lossen. Er moet meer out of the box tocht worden. Waar wil daar wat voor zeggen? Ja, daar wil ik even wat voor zeggen. Het is net zo dat er net creatief tocht wordt. Maar ik denk wel dat er nog creatiever tocht kan worden dan nou het geval is. En dan moet je net alleen nog maar denken aan hoe kunnen wij nou alleen nog op uw staken, hoe kunnen we dat inkrimpen of hoe kunnen we nou meer lastenverheging. Maar misschien moet je soms ook denken van hoe kunnen we uw eigen inkomsten verhogen. En daar zijn allerlei mogelijkheden wel voor. Maar dat mag wel willen. Dan mag het ook ondernemend worden als gemeente. En dat ontbreekt er nog wel eens een beetje aan. Ik zie het gezicht van Liewe Bijleveld je beloeken op een manier van daar ben ik het net heel nog meer. Nou, ik vind dat geweldig creatief. Ik denk van, dan gaan we wat vreubelen en dan gaan we wat denken. De CDA zei van, we moeten even gewoon realistisch wijzen. Je gaat zoveel geld in de pongen en dan moeten we op een bepaalde manier daarmee om. Dan moeten we op een gezonde manier mee omgaan. Wat erin komt, dat mag je direct vooruit, maar net meer. Dus dat mag je even goed beheersen. Ik zorg de creativiteit van bezuinigingen. Volgens mij is het zo, dan moet ik gewoon zeggen van wat verplicht is als gemeente, dan moeten we uw geld aan besteden. En wat we net echt verplicht binnen, dan moeten we goed naar zijn van wat kunnen we daar nog iets verminderen. Ik wil net zeggen dat we alles op boord smieten moeten, maar de tering en de nering zetten is in ieder geval erg belangrijk. Maar dat ik dan eventjes waarom zeg naar de Horonatier, dan denk ik dat jou als wethouder van onderwijs toch wel heel creatief wezen kunnen, hij jou bewezen. Dan moet je even een linkerkantje hebben, want daar zit de portefeuille onderwijs. Sorry, mijn verschil. Ja, Jo win wel heel creatief, Maasbommel. Dat dacht ik wel, ja. Ik dacht dat wij voor onderwijs een heel mooi plan op tafel hebben gelegd met een zeer creatieve manier van financiering. Ja, of wat mevrouw Van der Molen zegt, of dat ook bij alle andere punten kan, betwijfel ik eerlijk gezegd. Maar ik denk dat je eerst even goed moet bedenken van wat wil je als gemeente? Kijk, we kunnen natuurlijk heel simpel zeggen, wat Bijleveld ook aanduidt, van ja, je kunt wel alles wat niet verplicht is gewoon maar gaan schrappen. Maar wat ben je dan nog als gemeente? Dan ben je eigenlijk bezig om al je voorzieningen die er zijn en die niet echt verplicht zijn weg te schrappen. Ja, en dan worden we hier een loket. En we willen toch een woongemeente zijn met goed onderwijs, goede zorg enzovoort. Dus daar moeten we inderdaad creatief in zijn. En dat kan betekenen dat we ook even goed naar de inkomstenkant moeten kijken. En dat mensen zeggen van ik wil al die voorzieningen. Dan mag het ook wat kosten. Nou zit de VVD bekend als de rekkender in de Nederlandse politiek. Jelle Boerema, hoe creatief met wie je wees in Kolmeland? Nou ja, je creatief zijn, je moet ook realistisch zijn. Als je kijkt naar de afgelopen 4 jaar, dan hebben we natuurlijk al tonnen bezuinigd. Hè. Als je kijkt, we hebben al een aantal jaar de vacaturestop. Hè. Dus alle vacatures worden niet opgevuld. Hè. Dus het is niet alleen zo dat we iets van onze burgers vragen in de kader van OZB-verhoging. Maar heel nadrukkelijk, ons gemeentelijk apparaat wordt ook steeds kleiner en kleiner. Dus steeds minder medewerkers. Hè. Je ziet ook aan de buitendienst, 7, 8 FTE afgenomen. Ja, dat heeft ook zijn consequenties. Je ziet dat de openbare ruimte er straks wat minder goed bij ligt. En dat zijn de consequenties die je als gemeente heel nadrukkelijk neemt. Wat ook heel erg belangrijk is, inderdaad, wat mevrouw Van der Molen aangeeft, creatief. Ja, creatief, ik weet niet of het goede woord is. Soms moet je gewoon kijken, bijvoorbeeld bij het wegenonderhoud. Hè, dat is natuurlijk een enorm dure post van onze gemeente. Maar laatst hebben we bijvoorbeeld een weg in Burum aangelegd met gerecycled asfalt. Nou, gerecycled asfalt is voor de helft goedkoper. Nou, dat is op zich natuurlijk een hele mooie manier. Iets minder duurzaam. Het onderhoud. Na een jaar of 10, 15 ben je weer bij het onderhoud toe. Maar je hebt de eerste 10, 15 jaar heb je het wel opgelost. Nou, op die manier kun je ook bezuinigen. En dan ben ik tot slot nog wel even benieuwd. Hoe creatief is de FNP? Wegerekker?
Nou, die is heel creatief. Die had bijvoorbeeld in hun programma staan net meer uitgaan dan er bij de gemeente binnenkomt. Dat is hier al vaker neemt. En ik denk dat daar wat meer rekening mee houden worden. Maar het is vaak wel van, dit kan wel, dat kan wel. Nee, dat kan niet. Je moet gewoon zien, wat zit er in de plan en wat kan eruit. Maar je toezegt ervan, als de beurs leeg is, dan zei de vrouw van, even stoppen, want het kan nou even niet. En ik denk dat het al het belangrijkste is. Wat moet beslist en wat kan. En ja, dan zijn er verschillende dingen, misschien nog wel dat zij van, daar kunnen we nog wel wat op bezuinigen, daar kunnen we wel wat op bezuinigen. Nou, op het sociale werk kunnen we net bezuinigen. Dat kennen we gewoon weer net wie we uit Den Haag. Wij hebben als sabot nou in een tangen om wat de gemeenten betalen maar wat oors uit Den Haag betalen maar nou terwijl de gemeenten betalen we. Dus daar valt verder net op de bezuinigen. Daar moeten we net over komen. Ik zie wel andere dingen in dit hele verhaal. Ik zie nou bijvoorbeeld de laatste tijd, nee, ik zie ook met name mevrouw Van der Molen, die zei van de ChristenUnie van, wie kan misschien wel met 2 wethouders staan? Nou, ik had er een beetje verbaasd hoe die een fjouwer die Verlien had FNP zijn, wie kan wel 2 wethouders staan? Nee, dat kon absoluut niet, want die wethouders die gingen het fieste druk om dat mij hun beiden te doen. Ja, want dat weer inderdaad een van de dingen. Joost zei dat in een van uw regionale dagbladen, het Fries Dagblad, in hun verkiezingsriegen. Ik denk inderdaad dat er wel 2 wethouders werken. Maar we aanstaan maar eens even wat de wethouders die er alle 3 aan tafel verzinnen. Maar dat is een hele grote kostenpost, hè, Margreet van der Molen? Ik denk dat het daar dus inderdaad op te bezuinigen valt. En ik denk dat wij met onze gemeente, ook nu we in een fusieproces zitten met de andere gemeenten, steeds meer kunnen gaan kijken van wat kunnen we samen gaan doen. En daar kun je ook dus in je bestuurlijke organisatie kun je ook wat inkrimpen. En wij denken dat er met 2 wethouders en een burgemeester die natuurlijk ook een portefeuille heeft. Hè. De wethouders zitten er niet alleen, ook de burgemeester is er. En wij denken inderdaad als ChristenUnie dat ze dat prima met z'n 2 kunnen doen. Met z'n 3, excuus. En vermindering van de oer bijvoorbeeld. Want Jim hebben al net een volledige taak, hè, als wethouder Jelle Boerema. Nee, want kijk, het klinkt heel mooi van 3 naar 2 wethouders, maar het is natuurlijk op zich niet een enorme bezuiniging. Iedere bezuiniging telt door, iedere euro is er 1, daar ben ik heel mee eens. En maar als je kijkt naar de gemeente Kolmeland, dat je de vacaturepost wethouders is 2,25 FTE. 2,25. Wat mevrouw Van der Molen voorstelt naar 2 wethouders, dan ga je naar 1,8 of 1,9. Dus je bezuinigt 0,3, 0,4 FTE. Dus dat is nog niet eens een halve wethouderspost. En dan denk ik juist, wat mevrouw Van der Molen aangeeft, de samenwerking ontzettend belangrijk. Maar als je straks overgaat naar een nieuwe gemeente, hè, want in 2019 mogen hopen dat er een grotere gemeenteorganisatie ontstaat, of in ieder geval een fusie in Noordoost. Nou, dan denk ik dat het juist belangrijk is om een goede wethouderscapaciteit te hebben om onze belangen voor Kolmeland zo goed mogelijk te vertegenwoordigen en dat we zo goed mogelijk overgaan naar een groter geheel. Maar ik ben ook heel benieuwd wat wethouder Bijleveld hiervan vindt. Ja, want stel je voor Bijleveld, at de Noase zei we het, jou maakt 24% van jouw leen inleveren en jou maakt wel wethouder blauwen. Ja, hartstikke leuk. Alleen nog 2 dingen. De gemeente mij zou geen 2 wethouders fulltime had. Dat is bij de wetverbinding. Dus dan worden dat parttimers. Dat houdt dus in dat 2 wethouders parttime nog meer realiseren moeten dan ze op dit stuit doggen. Ja, ik weet net waar de gedachte voortkomt, maar dat is een leuk idee. Maar we krijgen aanstaan de wethouder sociale zaken. Dat wordt de superwethouder. Die krijgt 60-70% van het budget om te besteden. Die krijgt die verantwoordelijkheid. Ik zou toch vanuit een stukje bestuursverantwoordelijkheid zeggen willen. Leven nou alsjeblieft even goed zien waar we nou mee bezig zijn. Want dan rennen we volgens mij achteruit. En wat de takkomst zei over gearworking enzovoort, helemaal mee eens. Maar dat is even een stap verder. En dan ben we nog wat letter. Ja, nou vind ik toch dat we natuurlijk Paul Maasbommel van de PvdA je net steen laten kennen zonder daar een mening over te gaan als derde wethouder in deze gemeente. Ja, en sinds vandaag blijkbaar superwethouder. Want ik heb dat allemaal onder mijn hoede. En ik moet dat doen in minder dan 70%. En dat lukt, maar we zitten in de aanloopfase. Dat zal steeds meer tijd gaan vragen. En ik denk dat zo'n superwethouder dan minimaal die 0,9 zal moeten hebben. Wil hij echt iets goeds neer kunnen zetten voor de inwoners van Kolmeland. Want ja, je kunt wel vooruitkijken naar een fusie. Maar vorige week zaten jullie in Dantemendeel. Nou, ik geloof niet dat daar een datum genoemd is. Dus daar zullen we nog even op moeten wachten.
Nou, gaan we naar een andere oplossing. De inwoners van Kolmeland zullen dan de broekriem maar wat strakker onderzoeken maken en verhegingen van legesbelastingen aanvaarden als een noodzakelijk kwaad om de gemeente de financieel weer bovenop te krijgen. Is dat een optie, FNP? Nou, wie ben er als FNP natuurlijk nog nooit voor geweest om de burgers mij nog meer lessen op te zadelen. Van de andere kant, op het moment dat je de burgers duidelijk meidje kennen van, nou jongens, wie maakt wat meer van je hebben. En wie willen het tijd voor broeken. Ik denk dat er dan meer begrip en meer, dat de mensen dan begrip voor haar dat er het een beetje omheen maakt. En dan wil ik net over procenten praten. Er worden allerlei procenten nemen, maar dat is nou net belangrijk, dacht ik. Maar op het moment dat de communicatie in de richting van de burgers, dat die goed is van, dit moet er gebeuren. Dat daadwerkelijke dingen die ze zien kennen dat er wat mij gebeurt. En dat er wat mij hun centen gebeurt. Dan denk ik dat er begrip voor is. En dan zullen we er gewoon net onderuit komen. Dat zo duidelijk is het wel. Daar komt dan de volgende vraag uit voort. Is de gemeente Kolmeland CA wel transparant genoeg over de problemen die er op dit moment binnen? Jelle? Heel transparant, denk ik. Misschien wel te transparant zelfs. Want als ik soms kijk, daar stoor ik me ook wel eens aan. Je kan de Leeuwardenkrant bijvoorbeeld niet openslaan. Of er wordt weer geschreven over de financiële positie van de gemeente Kolmeland. Hoe zorgelijk Kolmeland is. Het lijkt wel of de gemeente Kolmeland alleen een slechte financiële positie heeft. En tegendeel, volgens mij zijn er in Friesland nog 15, 16 gemeentes die er net zo beroerd voor staan. Maar hoe komt dat? Wij zijn inderdaad heel transparant. Als er een brief van de provincie komt over onze financiële positie, dat we op ons weegonderhoud moeten letten. Wat doet ons college? We zetten die brief gelijk op de lijst openbare stukken, wordt in de pers overal gedeeld. Dat doen wij wel. Andere gemeentes zijn er minder open in. Dus constant is de focus, het vizier op Kolmeland gericht. Dus ik denk dat we heel open zijn. Dus het begrip is eerder volgens Jim ik wel bij de inwoner, Bijleveld. Ja, dat is inderdaad de vraag. Hoewel ik schat uw inwoners heel heeg. En die zijn heel goed in staat om te snappen dat wij keuzes meidje maken. Dat als er net meer in de pongen zit, dan maken we echt keuzes doen. En ik ben mijn FNP-collega Ines bezuinigen. Dat is een van de laatste dingen die het dwan maakt. Aan de andere kant, als wij duidelijk meidje kennen, lastenverheging, dat moet ik even zeggen, is een van de dingen daar mij heel voorzichtig mee wezen. Aan de andere kant, als je dat verantwoordje kennen, dan denk ik dat de Kolmerlanders echt heel goed begrijpen dat we dat dan echt weer doelmatig broeken. En dat het echt weer te verveuren is. Dus daar maken we creatief in werden. Ik hier Paul Maas-Bommel hier naast mij naar wat zeggen. Nou, ik ben het helemaal met Boerema eens dat wij zeer transparant zijn. In de nieuwjaarstoespraak van de burgemeester heeft er gewoon met zoveel woorden gezegd, wij staan voor deze opgave. Dus geen inwoner van Kolmeland kan zeggen dat dat niet bekend is. Alleen of men daarmee dan ook precies ziet waar nou precies de problemen zijn, dat is natuurlijk even de vraag. En daar moeten we misschien meer uitleg over geven. Alleen het is heel erg moeilijk duidelijk te maken. Als ik alleen maar even naar mijn portefeuille kijk, daar moet ontzettend veel gebeuren. Maar we weten nog steeds niet uit Den Haag precies wat. En al helemaal niet vanuit Den Haag wat we ervoor gaan krijgen. Ja, en hoe moet je dan precies uitleggen dat we tekort komen? Is dat misschien het grote probleem met Margreet van der Molen, dat de onduidelijkheid uit Den Haag wijd te groot is? Dat is een ding dat zeker is. Je bent als gemeente natuurlijk, je weet niet waar je aan toe bent. Dus het is heel lastig om dan te bepalen wat je volgend jaar wel en niet kunt doen. Maar om even terug te komen op de bevolking die niet precies weet waarom er bezuinigd zou moeten worden, of dat er bezuinigd moet worden. Ik denk inderdaad dat onze bevolking zo langzamerhand dat wel in de gaten heeft. Alleen het zal wel heel duidelijk steeds gemaakt moeten worden van wanneer we iets gaan doen, wat er ook voor terugkomt. Als je op een gegeven moment besluit om, noem eens wat, als je besluit dat een weg niet direct wordt verbeterd, dat je aangeeft, maar we gaan wel dan en dan doen. En het is om die en die reden. Dus dat je wel een perspectief biedt. En dat geldt ook voor voorzieningen. Het zou natuurlijk best kunnen dat we op een gegeven moment ook in onze gemeente moeten zeggen van het kan niet allemaal meer. Maar leg dan aan je burgers wel uit waar dan wel datgene wat ze dan moeten missen, waar ze dat dan wel kunnen krijgen. En ik denk op zich dat dan onze inwoners best ook bereid zijn om mee te werken. Want we zijn samen, de gemeente Kolmeland. En dat zijn we niet alleen als gemeentebestuur, maar als inwoners, bedrijven en gemeenten zijn we dat samen. We moeten samen de tijd door. Ja, het is niet alleen maar nee verkopen. Kijk, wij hebben een tijdje terug nu alweer met de gemeenteraad bereikt dat wij inderdaad nog stevig gaan investeren in onderwijs. Dus we zijn ons heel erg bewust dat we moeten bezuinigen. Maar dingen die echt belangrijk zijn, zoals
nieuwe school in Kolmeland. En dan met name ook voortgezet onderwijs. Want dat stond toch echt onder druk. Daar staan we er ook voor. En dan gaan we daarna wel weer eens zien hoe we dat dan weer oplossen. Maar die positieve kant wil ik toch ook wel even genoemd hebben. Ja, dat thema onderwijs praten we in het leerstoer. Tot slot, een van de dingen weet je met volgens mij alle vier wel heel erg goed eens binnen, is dat er inzet worden maakt op het behouden van de werkgelegenheid en misschien zelfs het verbeteren van de werkgelegenheid en voor de bedrijven voor een financieel beter perspectief van Kolmeland. Hoe moet ik dat zien? Nou, natuurlijk, werkgelegenheid is ontzettend belangrijk. En dan moet je gewoon kijken in welke sector is het meest te halen. En als je bijvoorbeeld kijkt naar recreatie en toerisme. Ik denk dat dat voor Noordoost-Friesland een hele belangrijke sector is. En dat je daar ook heel veel werkgelegenheid in kan bewerkstelligen. Op dit moment staat natuurlijk recreatie en toerisme. Daar kom ik straks nog even op terug. Dit staat nog in de kinderschoenen in Noordoost-Friesland. Maar je ziet wel dat het een groei heeft. En er komen steeds meer mensen in Noordoost-Friesland. Hebben onze regenmarktcampagne. Dus ik denk dat het een hele belangrijke sector is. En natuurlijk ook hier, dat zie je in Kolmeland, Kommerzwagen, onze bedrijventerreinen. Heel belangrijk. Zijn goed ingericht. Zijn prachtige kavels. Hè. Een hele mooie prijs. Wat betreft is het ook een aantrekkelijk vestigingsklimaat. En het is ook belangrijk om als gemeente daar goed op in te zetten. Hè? Dat je ook actief probeert bedrijven te benaderen. Goede reclame maakt voor je bedrijventerrein. Dat je dus mensen, bedrijven hier naar Kolmeland krijgt. En tot slot, wat daar ook heel belangrijk voor is, een goede, misschien straks ook nog op, een goede ontsluiting van onze gemeente Kolmeland en een goede ontsluiting van Noord-Friesland. Want als je snel van Kolmeland op de A7 bent, kijk, dat is interessant. En dan blijven bedrijven hier ook. Ja, want wordt er net genoeg aandacht doen naar de buitenwereld over hoe noffelijk ondernemersklimaat het Kolmeland is, Bijleveld? Nou, ik denk dat dat wel gebeurt. We hebben met de contacten die we hebben met de bedrijven, contactambtenaar die we daar ook nog speciaal voor hebben, gelukkig. Die hebben we nog niet wegbezuinigd. We gaan ook, wat ik ook heel belangrijk vind, is in dit verband de Gouden Driehoek. Onderwijs, ondernemers en de overheid, die met z'n drieën, TR, Geerwerkje en mij, ik zit weer in het Hollands te praten. Ik ben juist even op techniekdij. Ik zie daar gewoon die verbinding lezen tussen die band en het bedrijfsleven. Perspectief, schijnlitten van hier leidt wel degelijk mogelijkheden voor de werk, voor de toekomst. En zij zijn de toekomst. Dus dat vind ik wel heel leuk. Dus dat is wat er gebeuren maakt. Hoop je aan ondermeester Margreet van der Molen? Ja, ik denk het wel. En je moet, ik doe het in het Nederlands trouwens. En je moet ook goed inspelen op de mogelijkheden die er zijn. He, nu vanuit de provincie worden bijvoorbeeld weer mogelijkheden geschapen om bij werkgevers ruim 100 jonge hbo'ers neer te zetten. hbo'ers en mbo 4. Daar moet je echt gebruik van maken. En ik denk ook dat je hier vanuit dit huis, dit gemeentehuis, je ondernemers ook steeds moet informeren. En wat dat betreft vind ik inderdaad onze bedrijvenfunctionaris en de contactfunctionaris, die doet het ook goed. En die heeft goede contacten met de ondernemers. En ik ben ervan overtuigd dat hij ook dit soort dingen inderdaad bij de ondernemers onder de aandacht brengt. Ja, en dan maar het blijft natuurlijk ook een heel weerbarstig iets. Want ondernemers moeten het uiteindelijk zelf doen. Je kunt de voorwaarden scheppen als gemeente. Maar we hebben ondernemers nodig die erin stappen. En daar is onze hoop op. En we kunnen nog zoveel mooie plannen hebben. Maar als zij het niet willen, dan gaat het niet door. Over tot slot nog eventjes naar FNP en PvdA, want we binnen aan het einde van dit eerste jaar loeren. FNP, werkgelegenheid in Kolmeland, hoe zie jij dat zien hoor? Nou ja, er moet zo volle mogelijk werkgelegenheid wijzen. Maar wie vraagt u wel eens als FNP, wordt er wel echt acquireerd van, wordt de bedrijven ons kunnen willen je uitbreiden of een vestiging hebben, wordt er echt heel actief naar zocht en mensen vragen of een briefjes kunnen naar ons buis is ruimte. En we hebben zo'n wel de indruk dat dat net al te volle gebeurt. Boven dat nog eens een keer, dat had wel vaker zijn, er wordt te min rekening houden met de mensen die wat waan willen. Er zijn zoveel regels, er zijn zoveel punten dat ze rekening mee houden. Maar en als dat dan juist bij ondernemers van, ja, de gemeente die is moeilijk, de gemeente die daar zo moeilijk wordt, de gemeente doet daar zo moeilijk wordt, dan denk ik dat je daar eens een keer doorheen zien maakt en eens een keer zeggen maakt van, ja jongens, misschien staat het in het bestemmingsplan dat het al heel net kan, maar mij dat is net eens een keer goed denken van het matroon hebben, wie moet je mensen hebben, wie moet je werkgelegenheid hebben. Dus tot slot, Paul Maasbommel, de gemeente maakt wat makkelijker worden. Nou, dat zou helpen op alle terreinen.
Maar ik denk dat als je naar deze regio kijkt, dat een heel groot deel van de mensen die in deze regio wonen, toch bouwgerelateerde werkzaamheden uitvoeren. Dus vanuit de Partij van de Arbeid gericht, zou ik wel zeggen, zet toch weer meer in op woningbouw. En dan niet alleen maar de vrije sector en dure koopwoningen, maar vooral ook starterswoningen en, heel belangrijk, gebeurt veel te weinig sociale huurwoningen. Dat levert heel veel werkgelegenheid op. Het houdt mensen hier vast. En dan is er voor de ondernemers die willen starten, zijn er ook voldoende mensen aanwezig om straks aan het werk te zetten. Ik ga hier in elk geval 4 verliesdoekers bij me staan die een hele prutte perspectief in de gemeente Kolmen lanceren. Azen krijgen 2 pitches van een minuut van Luwe Bijleveld en van Margreet van der Molen, CDA en ChristenUnie. En in het volgende uur praten we over dat toerisme, waar Jelle Boerema al eventjes ziedelings naar refereerd had. Sjaak, ik ga weer om naar daar. Dankjewel Hendrikje en we jaren die